Sportclub Cambuur plukt vruchten van nijbeliert. Eerste serieuze test voor ONS in HZVV. En keertjes en kenners evalueren seizoen op Oudehou. Dit is de sport van Mandy, 17 september. Goeien en welkom bij Boppenslag. In deze uitzending ik nog omtinken voor de Triambla, een sportevenement voor de echte bikkels onder us. En waar ik beelden van de topklassewedstrijd Chabab Snits. En nog 4 leppen in deze uitzending. Maar eerst voetbal. Het is nog net eens zo lang lien dat Sportclub Cambuur met grote transfers bezocht om in de Eredivisie te komen. Mannen als Paul Beekmans, Danny Guit en Ruud Heide waren helle, maar zij slagen er net in om te promoveren. De club kwam vervolgens in grote financiële nood en het moest heel oors. Cambuur riocht het er meer dan ooit op de regionale talenten en de eigen jeugd. En daar plukken ze nou de vruchten van. Eerlijk is eerlijk, een soort scheelde het net of Cambuur hier de stap naar de Eredivisie een periolien al zet. Maar het slagen de selectie, maar daarbij een aantal duurbetelle spelers, krijgt net. Het bracht de club financieel wel onderaan van de A-groen. In de Jupiler League kun je onmogelijk oelibje met te hoge spelersalarissen en dus maast het hiondaloos. De dure krachten binnen intussen inwisselen voor regionale talenten en jeugdspelers. En ik nou draait Cambuur boppen in mei. Zak in het dus ek. Dit heeft natuurlijk ook wel een oorzaak in de financiële situatie van Cambuur. En het is ook gebleken dat van veraf niet altijd even goed smaakt. Voor de jongens die uit de topklasse oerkomen is het wel botwen. Mart Dijkstra, Martijn Barto en Marco van der Heijden kwamen vlinier, Oebeles Kokker volgen deze simmer. Het onpassen onder het betellen voetbal is nevens van der Heijden dreger als tocht. Ik heb dat misschien wel wat onderschat, want je hoort wel vaak van Jupiler League topklasse, het ontloopt elkaar niet zoveel meer. Maar ik heb wel gezien dat het eigenlijk heel groot verschil is tussen de twee. En het is wel aanklampen en bovendien heb je nu een selectie van 26 man. En dat was bij de topklasse ook heel klein. Dus er is eigenlijk altijd veel concurrentie en altijd klokken voor je plaatsje. Dus dat is wel een groot verschil, ja. Toch pikken ze het niveau heel iets beter op. Maar het mooiste voorbeeld Arun Vreed. Oebeles Kokker hield de eerste wedstrijden net makkelijk. Meer druk, een heger tempo, de onvaller vond het lastig. Wat in Almere City liet hij zien waarom het Cambuur hem helle had. Een prachtig doelpunt. Oornemen, naar binnen loeken en een geweldig schot. Het bewijs dat een goede topklassespeler ook in de Jupiler League mee kan. Als ze de tijd maar krijgen. Je komt als amateur binnen en dan is het dan maar een beetje hoe het opvangt wordt. En dat is heel goed west. En iedereen die heel snel mijn voetbalkwaliteiten in de gaten. Alleen nog de laatste weken heb ik wel wat met de hulp spelen, maar gewoon te volle bij dingen stilstaan. En dingen net fout waren en dat soort dingen. En dat begint al in die holders. Dus maar. En als die holder gewoon vrij is, dan wordt mijn de fotten ook wat makkelijker. En ook Marco van der Heijden scoort in Almere City. Het onderstreekt nog maar een keer dat het goed uitpakken kan om regionale spelers een kans te gaan. En dan de jeugd. Ook die krijgt bij Cambuur een kans, al gaat dat mooi vallen en opstaan. In Almere zitten Lucas Bijker en Mark Diemers op de bank. Wil ze de eerste wedstrijden nog in de basis staan. Ze binnenleek was blij dat er nou minder spelers hellen worden die het harde ontwikkeling in het paard zitten. Ja, je merkt natuurlijk wel door de jaren heen dat je steeds dichter bij het eerste komt, steeds een stapje hoger, team hoger gaat. En dan zie je wel dat er veel jongens van buitenaf komen. Dat de laatste jaren dan steeds meer jongens doorbreken eigenlijk, dan komt het ook elke keer steeds dichterbij. En tot het moment dat je die stap echt kan maken. Dat is natuurlijk een hartstikke mooi moment. Ja, dat is lekker. Ik bedoel, ik heb natuurlijk bij Groningen gevoetbald en dan voetbal ik met veel jongens die nu ook hier voetballen. Dus ja, dan heb je al een band opgebouwd in die tijd bij Groningen. Dus ja, dat is alleen maar mooi, denk ik. En kan je aan elkaar optrekken. En het is sowieso mooi om met jonge jongens te werken, denk ik. Vind ik zelf ook. Ik bedoel, ik ben ook heel jong, maar het is wel leuk. En nu krijgen jongens de kans, dus dat is hartstikke goed. Nevens Ipe Smit is het wel zaak dat de hele club achter het beleid zit om de jeugd echt die kans te gaan. Dat is een beleid van een club. Of je kiest de ouderwetse methode en dan koop je lukraak, maar goed, her en der wat vandaan. Maar uiteindelijk is de baas van een voetbalclub wel de jeugd en de regio. En dat is ook beter voor de maatschappelijke betrokkenheid. Want ook voor de binding met het publiek is het goed dat jeugdspelers en regionale talenten haar een chance te kennen. Ik denk dat het ook heel positief is.
Het werkt het sowieso als speler, werkt het leuker. En dat is een hele soort uit de regio hier binnen. En de trainers die komen uit de buurt en de hele staf zeg maar, die komt uit de buurt van Lauwert. En ja, en dan als dan de spelers ik uit de buurtkast hebben, ik denk dat het voor het publiek dat het ook wel een stukje herkenning is. De vraag is of Cambuur dit beleid echt zet als ze bijgelijks een keer in de eredivisie komen. Als het dan Ipe Smit luidt wil. Ik zou het heel mooi vinden als de kern, zoals we nu hebben ingezet en waar we eigenlijk toen al geroepen hebben, dat we dat blijven doorvoeren. We gaan nu echt binnenkort een gesprek ook aan met deze kern van spelers waar we 1,5 seizoen geleden zeg maar, op ingezet hebben. Daar lopen heel veel contracten vanaf. Nou, wij willen echt nu al met hun om tafel om te kijken wat hun ontwikkelingen zijn met hun persoonlijk en kijken of we daar continuïteit aan kunnen geven. Na 4 verliespartijen op Riga had topklasser Snits Wit-Zwart weer een punt hellen. In Amsterdam waard het in FC Shabab met 0-0 gelijk spelen. De beste kans in de eerste helft is voor Snits Wit-Zwart. De bal gaat naar Kevin Huytema. Die zet goed terug. Zocht Erolind Derguti, maar die verprutst de kans. En zo bloedt het 0-0. In de tweede helft is Shabab een keer dichtbij. Vrije trap Jamal Dibi. Maar via Van der Meulen en de Peel gaat de bal er net in. En ook de rebound is net besteed aan Emrane. De Snitsers struinen dan nog een keer aan. Mark Homme van der Veen met een knap schot. Maar een dito-redding van Youssef El Abdaloui. En zo eindigt de wedstrijd zat hij begon in 0-0. Na 4 nederlagen op rij pak je hier een punt. Hè? Maar ik denk dat er voor ons meer had ingezeten. Als we betere keuzes hadden gemaakt, met name in de passing, ja, dan hadden we toch hier kunnen winnen. Netjes steende het gelijkspel bleven de Snitsers wel onder ons staan together met Shabab en de treffers. WKE is de koprenner met 16 punten uit 6 wedstrijden. En dan naar de haatklasse. Koprenner ONS Snits nam het dit weekend op in HZVV. De debutant uit Hogeveen had na 2 wedstrijden al 4 punten. En dat kun je het best omschrijven als verrassend. Verleden week won ONS met 4-0 bij Flevo Boys. En dat wil de titelkandidaat een vervolgjaar in HZVV. Ivan Landlust, dat is de meest opvallende naam in de opstelling van ONS. En dat gaat ten koste van Alegeert de Vries. Landlust in de tarrieding blessure rekken verzint het nevens trainer Jan Flap een eerlijke kans. Dus begint hij in HZVV en ik na een weekend in SVZW in de basis. Dit is de eerste kans van de wedstrijd. We zitten nog maar in de eerste minuut van der Heide met de vastzet. En dit is Arnold Hedder, maar hij jouwt de bal net genoeg snel niet mooi. HZVV, dat is misschien wel de grootste verrassing. De debutant ontnota. Vooral de 3-0 oerwinning, vlien weekend in WHC, spreekt daar de verbeelding. En lek hier, brutaal, een mogelijkheid voor Marco Hulst. Mark de Vries. Van der Heide. Het is druk daar in het strafschopgebied van HZVV, maar toch komt de bal bij Rozenburg. Martijn Rozenburg. Knappe actie, vol gevaarlijk, maar geen doelpunt. Ale de Boer. Knap schoen van Van der Heide. Van der Heide met finesse en toucheert de Lotte. Knappe actie van de onvierder. Tevens ook de assistent-trainer van Jan Flap. Van Sander van der Heide. Curdy González. Rechteromvaller. Shot Martijn Rozenburg vrijsteen. Mark de Vries voor de goal. Dit is de 1-0. Nee! Knap dat hij die bal er net in krijgt. Als je zet je Mark de Vries kopt die bal nooit, dan slag het dat net. Maar nu wil hij die bal op goal koppen en slag het wel. Hoe is het mogelijk? En zo wacht het Mark de Vries nog altijd op zijn eerste doelpunt bij ONS. 0-0 bij het Skoft en dus oerlis op hoog niveau. Tussen trainer Jan Flap en zijn onvierder en assistent-trainer Van der Heide. Maar is het resultaat het inbrengen van stormram Rudy Man op het begin van de tweede helft. En hier is Rudy Man. Haast gelijk succesvol. Rudy Man staat in de punt van de onval. Naast Mark de Vries. En dat nodigt dan uit om vooral de lange bal te jan. Martijn Rozenburg. Shit en prima reflex van Stefan Boksma. Daar frustratie van trainer Jan Flap. Want het zeelt toch net dat de titelkandidaat ONS op een nij league speel. Trouwens knappe bal van Ale de Boer. Nou Van der Heide en daar is dan in de 64e minuut
eindelijk dat verlossende doelpunt. De 1-0 komt op een nij van Waoors. Sandor van der Heijden. Vlien Wieke al 2 keer trefzeker in Flevo Boys. En dit is een heel mooi doelpunt. Het stifke oer de doelman hinne van HZVV. En dat is Stefan Boksma. Mark de Vries. Rudy Man had de 2-0 op zijn skoer. Maar zit Heegoer. Bruinsma. Ja, hij lokt Toek de vrije trap uit. Oetreding die van Ale de Boer. Steeds maar een kwarte corner. Bruinsma neemt de bal zelf. Landlust, maar de voesten. En dit is Huiskus. Huiskus, jongen. Met de linkervoet. Wat een prachtig doelpunt. En daar zit ONS. Weer op Liekense Hichte is het weer 1-1. 4 minuten na de openingstreffer van der Heijden is het Joël Huiskus met de 1-1. Van der Heijden in 1 keer op de pantoffel. Maar op een nij mis en de tijd begint te dringen. En het geloof, het ebt een beetje fort bij de Snitsers. We zitten al 4 in de blessuretijd. Nog 1 keer dan, maar Van der Heijden. Rozenburg. Komt er nog een aardige vastzet? Of is dit Hens? Ja, het is Hens, zei het skizochter Schaper uit Dokkum. Protesten onder kant van HZVV. Maar het is toch echt de verdediger Brian Lepel die de bal op een jermtakken krijgt. Hij kent er wellicht niks ontwan. Maar ja, regels bij regels. Lepel krijgt ook nog een gele kaart. Maar volle belangrijker. ONS krijgt een strafschop. Het duel tussen Boksma en Van der Heijden. En Van der Heijden scoort. De tweede van de midje, maar volle belangrijker de oewinning van ONS. Het wie net goed, maar de ploeg uit Snits pakt vol de punten. Een zwierbevochten oewinning dus voor ONS. De reacties naar Arin, hoe had het koer dat het zo moeizaam gaat in HZVV? Kon niet kapot spelen. Ik bedoel, ze stonden natuurlijk met een blok van 5 man achterin en daarvoor stonden nog 3 jongens. Ja, en als je zelf niet in de wedstrijd zit, wordt het een heel lastig verhaal. Zij wilden niet en wij konden niet echt. Van achteruit was de opbouw niet goed. Of niet snel genoeg vooral en zij hoefden niet uit te stappen, achterin niet. En ja, dan wordt het op een gegeven moment een hele simpele wedstrijd van ja, ros hem dan maar naar voren. En gaan we op het eerste spelen met Rudy en met Mark voorin. Elke die hoop een beetje misschien op een geniale actie van Van der Heijden. Maar het geloof wie er net echt meer. Ik vond ook inderdaad dat het echt te geloven niet was. Dat zag je. Maar dat heeft te maken met hoe je in de wedstrijd zat. En dat zaten we niet echt. En dat is de kwaliteit van de HZV. Want zo brengen ze wel een tegenstander natuurlijk in slaap, zeggen ze mooi. Maar het is hierbij ook gelukt. De stand dan in de haatklasse C. Het is spannend. Bopoon 3 ploegen staan op 100 punten nu 3 wedstrijden. Bopoon, Sparta Nijkerk, dan ONS en Den Staphorst. Harkemasse Boys zit nog op het onderste plak, maar is wel van die hatelijke 0 anno. 1 punt uit 3 wedstrijden naar het gelijkspult in Nunspeet. Orensport dan. Het Ameland wie sneun het decor voor alweer de 11e Triambla. Een triathlon in de natuur van het eiland. 95% van het parcours gaat terug bosk, dun, strand en in de zee. Het wie een pittige editie nevens de kenners. Het parcours wie zwidder als oors. Op het eiland kwamen sneun 850 deelnemers aan de start op verschillende afstanden. De echte toppers, maar ook de recreatieve sporters kunnen haar het opheljen in de natuur van het Ameland. De Triambla begint met zwemmen in de Waadzee. En bij een wettertemperatuur van 15 graden is zo'n wetsuit dan geen oerstallige luxe. Er wordt 1500 meter zwemmen voor het Iepen Amelands kampioenschap, 1000 meter voor de Grutte en 500 meter voor de Lietzere tocht. Bij de toppers is het een strijd tussen Rob Barel en Tim Dullaert. Dullaert komt als eerste uit het wetter, Barel zit er vlak achter. En als de recreanten dan nog starten matten in het koude wetter, gaan zij de strijd alweer aan op de fiets. 36 kilometer terug bosken, duinen en oer het strand. En dat is behoorlijk zwier. Op de mountainbikes worden alle elementen oerwoen. Rob Barel neemt de kopoer van Dullaert. Hij is alweer aan het rennen, 12 kilometer, ik weer terug bosk, duin en strand, als oren nog onmodderje in het zand. En daar betieren ik in vast rennen. Maar dat is vanzelfs het mooie van zijn cross. Rob Barel wint uiteindelijk het Iepen Amelands kampioenschap in een tijd van 2:45:07. Maar in een triathlon als deze is elke nie een winnaar. Benammen op hem of haarzelfs. Zo ondervoer ik zielster Marit Bouwmeester. De Olympisch zilveren medaillewinnares hier dreig, maar wie voldien voor haar prestatie. Ja, wie was echt zwier.
dit keer. Jeetje. Zwaarder als vorig jaar? Ja, zeker weten. Maar vorig jaar week ik meer traind. Dan zitten we nog hier samen hier. Dan zitten we nog vol in de voorbereidingen. En nu vol in ontspanning. Krijg je net vol meer dieren. Dus dat erin, dat voelt me wel sfeer dit keer. Maar het is zeker echt een goede fysieke dag. Avalon is echt zo prachtig. Het is echt leuk om zo rond de natuur te sporten. Ja, een ploeg Frieske en Hollandse vierleppers die de simmer in Litouwen mee aan de World Sports for All Games, een soort van Olympische Spelen voor cultuursporten. De vierleppers vertegenwoordigen Nederland bij dit evenement. De bedoeling van de ploeg is om de vierlepsport internationaal op de kaart te zetten. Takom Tonsdi stuurden we een documentaire uit over de belevenissen van de leppers. Nolvest en Fabrilke. Het is eigenlijk een tegenhanger van de officiële Olympische Spelen. En ja, elk land heeft zijn tradities en zijn belangrijke sporten. Maar dan heeft competitiesporten en demonstratiesporten. En wij vallen onder de demonstratiesporten. Maar een knippeeg dat wij proberen natuurlijk alle landen enthousiast te maken. Om wie weet het vierleppen daar bekend te maken. Nou, de eerste kennismaking met de schools hier in Litouwen. Wat is die impressie, Pieter? Nou ja, we moeten nog een beetje improviseren. Maar dat rijdt het wel op je. We moeten verder. We hebben vandaag een flinke ruim bij hand. Dus er is flink wat zon in het water te andere kant. Dus we moeten nou even wat scheppen, machinaal even de hand uit de mouw en dan slaagt het wel. We proberen er nou een beetje een vierlap arena van te maken. Dus je wordt even proefdraaien. We hebben morgen nog, we hebben snijden en we hebben maandag nog. Dus ik denk wel dat de komende dagen dat er een hoop belangstelling is. You put your hands here and one feet with this side, like this. You go upstairs, downstairs. Yes, you can try it. If it goes wrong, we said let go. Let's go. Let go. Are you gonna try again? Of course. Vooral het contact tussen de landen is leuk en met die mensen praten. En ja, je kan zien dat het sporters zijn, dat is gewoon het leukste. Dit is dan even een oorvoorbeeld. Maar ja, er zit een paar bij die gewoon bij ons zijn in de tweede klas springen. Ja, die hebben zo'n talent, dat is leuk om dat te coachen en te zien. Ben benijd, tonen ze dus de documentaire over de vierleppers in Litouwen. Het keertseizoen is juist het traditioneel afsluiten met de Oudehoutpartij in Ljouwert. De uitnodigingspartij is ook altijd het podium voor keertsers die het afscheid nemen van de keertsport.
Martijn Lijnsma is daar één van. Hij houdt op voor een seizoen, maar sluit net uit dat hij ooit nog weer komt. Karel Nijman net, die houdt er echt mee op. En dat doet hij in stijl. Want met zijn maten skinkt hij een pad van het prijsgeld van dit seizoen onkika. De finale gaat tussen de petoeren van Sjoerd de Jong, Teke Triemstra en Gert-Anne van der Bos. En Jelte Pieter Dijkstra, Pieter-Jan Plat en Daniel Isiger. Dit gewonnen wij vanzelfs bij Triemstra en Van der Bos. Het is 3-1 van Van der Bos en zij gelijk. De luidt een net al te dikke keerts en Van der Bos mag dus wat risico nemen. En dat doet er op de linkerhoorn kanslees en dus 4 om in voor zijn petoer. Het wordt 4 om het 6-2, dan wil weer Van der Bos. Weer met de opslag. Isiger beziekert het wol achter de Hans. Maar ze binnen kanslees in deze finale op de boom van Van der Bos. Van der Bos weer 4 om het 2 en 6-2. Isiger maar verien en die denkt Van der Bos mat van de opslag. Oh, jouwt een lied tikje in de bal en maakt er dus een keerts van. Isiger had er verberst ik al oernaam van Jelte Pieter Dijkstra. Achterin bij Teke Triemstra. Die slaat de bal voorbij. Nou, Plat kind er nog wel bij, maar returneert net goed genoeg. En dus is er een overwinning van de petoer van der Bos, Sjoerd de Jong en Teke Triemstra. Zij winnen de Oudehoutpartij. En de koning is Gert-Anne van der Bos. En daarmee is weer een eindkaam onder het keertseizoen. Een seizoen waarin het petoer van Gert-Anne van der Bos weer oppermachtig wie, maar waarin de PC verrassend woonwaard troch Hendrik Tolsma, René Anema en Thomas van Suden. Een seizoen waarin het een soort oude hoed waard over het minnekeertsen. En daarom presenteren wij in navolging van de bekende babbelbox van Man bij het Hond de oude hoerkruk van Omroep Friesland. De oude hoerenkruk. Flauwko. Is het er goed voor? Ik zie altijd in de lens. Hallo, ik ben Karel Nijman. Ja, daar gaan we. Gert-Anne van der Bos op die heeft te staan. Wat doet hij? Brengt de bal voorin. Gaat die bal in? Oh ja, hij kan stoppen. Het is de derde overwinning. En hier is nog. PC wie het principe van keertsen zonder plan. En de slimste petuur het het doen. Ja, voor mij wie dat geweldig natuurlijk. De PC, dat wie een net hele mooie dag voor ons. Hele mooie prijs om te pakken natuurlijk, ja. Het maakt een bittere teleurstelling geweest voor het petoer van der Bos. Oké, dan geven we. Tweede prijs, veel toch als een verlies. De PC, dat is wel ik wel een humorverhaal. Ja, ik pak het op en ik zie helemaal in de flow en het publiek mooi en ja, geweldig. Dat, een hele mooie dag, je hebt nooit wat te vieren natuurlijk. De oude hoerkruk. Zou je dat nog in je man? Joehoe! Hier is de business. Stil op televisie. Hi. Dan maar we serieus, hè? Voor mij weer een geweldig seizoen, waarin ik eerste word binnen het puntenklassement. Mijn maten gaat aan en Daniel binnen 2 en 3 worden. Dus dat is prima. Jou doen dat we een geweldige hier gaan hebben, maar zo'n prijzen. Hey. Ja, wat is er dan, jongen? Is vrolijk. Jongen, in het veld zit ik altijd lekker zwart als wat. Maar nu ben ik vrolijk. Oh ja, sorry. Ja, die jongens hebben alle kwaliteiten steeds mee in het petoer. Wij zijn redelijk oppermachtig en bij vlagen oppermachtig. Nou, het gaat aan mooi Teek en Daniel net slaande ruzie krijgen, dan kunnen ze dit nog wel 3 jaar je volhouden. Ja, gemengde gevoelens. Ik, 50 punten, ja, Oors krijgt ietsjes meer, maar ja, ik kan er misschien nog wat meer van verwachten. De oude hoerkruk. De keerserij hier, die altijd weer een drama en ja, de tweede prijs bot voor mij hoe en dan we zullen in de finale wat wordt. Ik hoop dat er weer een soort boeten slaan wordt. Dank u wel. Het ruimt het fouten. Ja, klopt, dat weet ik ja, dat jouw ik daar. Het keertsen is net heel min op het stuit. Vooral het opslaan, dat is haast op een dieptepunt belonen. Cijfers leren net. Het is al je geweld, het is al je windkracht 15. Ja, die zeuren, maar wie zeurt die krijgt een beurt, zeg ik vaak. Na elke opslager is blijkbaar bang om een boppenslagje te krijgen. Klagen is een toevlucht van mensen die geen zelfvertrouwen hebben. Als je dan 20 boerslaan per partij hebt, dat is gigantisch. Ze moeten maar oplossingen komen en die lezen er genoeg. Het is te volle geweld en te min oerlis. Ja, Jan Afbraaksma, die site wat ik een hele hoop meesten denken. En ik zie ze wel eens vaker van, als je zagrijnig binnen, wat je uitstraalt krijgen we waarom. Nou, ben ik net mee eens. Ze gaat altijd door boeten slagen, maar ze kan een keer zeggen van, goh, wat doet een protestantbal? Nou, dat heeft ze nooit eigenlijk goed.
Hallo, ik ben Karel Nijman. Vandaag is mijn afscheidstournee beëindigd. Ik heb hier niet mogen spelen, erg jammer. Maar ik wil jullie nog wel even wat meegeven. Als je kaatst, bedenk dan heel erg goed waarvoor je het doet. Nou, knip hem maar wat in. Knip er al. Ja. En hoe zet ik de handtekeningen eronder? Bedankt. Nou, die mogen we er maar inhouden, de oude hoerkruk. Ons vier de sport van deze man die zondje in september toont hij de documentaire over de vierleppers in Litouwen en Nijwieken werd een gewone boppenslag. Nou, dadelijk keer je nooit naar zijn een heel mooi joen te wezen. Doeg!